beoordeel je als toezichthouder de kwaliteit van collectieve prestaties in een organisatienetwerk en de eigen bijdrage van de eigen organisatie daaraan? Welke rol kun je, mag je of moet je zelfs aannemen als toezichthouder in zo'n situatie? Hoe houd je toezicht tussen de bedrijven door? Daarover hebben we het de komende drie kwartier. Hier van harte welkom namens de VTOI en VTK in de studio in Amersfoort. Fantastisch dat u er bent. Al meer dan 40 aanmeldingen. Deelnemers stromen de mensen binnen. Uit het laatste overleg gehold waarschijnlijk. Mijn naam is Lisa Peters. Ik ben dagverlichter en ik leid vandaag het gesprek. En het gesprek gaan we graag met u aan. En daarvoor kunt u de chat gebruiken. Die ziet u aan uw rechterkant in beeld. Laat daar vooral gedurende de hele bijeenkomst uw vragen achter. En zo mogelijk stel ik ze aan onze speciale gast van vandaag. De uitzending wordt opgenomen, dus u kunt het later nog eens terugkijken of delen met uw collega toezichthouders. Dus dan weet u dat ook alvast. We gaan met u in gesprek en dat doen we via Mentimeter. En ik wil u daarom vragen om naar menti.com te surfen. Het liefst op een tweede device, dat is het allermakkelijkst. Menti.com en daarin te loggen met 4228-9394. Als het goed is, verschijnt die code nu ook in beeld. Kijk, daar is die al. En daar verschijnt ook de eerste vraag, namelijk waar bent u toezichthouder? Bij wat voor een type organisatie? Is dat funderend onderwijs? Is dat beroepsonderwijs? Is dat kinderopvang? Of is dat iets anders? Nou, terwijl u uw antwoord intypt, laat weten, introduceer ik onze gast. En als er iemand iets weet over organisatie, samenwerking, dan is hij dat wel en al helemaal het toezicht houden daarop. Hij is adviseur en opleider bij AO Organisatieontwikkeling. En hij is hier, Frans Grobbe. Dankjewel. Goedemiddag, dankjewel. Van harte welkom. We gaan het hebben over toezicht houden op organisatienetwerken. Wat maakt dat een actueel thema op dit moment? Het is actueel omdat je eigenlijk ziet dat de maatschappelijke vragen, de maatschappelijke opgaven worden steeds breder gedefinieerd. Wonen met zorg en welzijn, integrale aanpakken. Dus de maatschappelijke opgaven worden steeds breder gedefinieerd, maar ze hebben natuurlijk te maken met smalle organisatiekaders. Dus er zijn meer organisaties nodig om aan die grotere vraagstukken bij te dragen en worden dus afhankelijk van elkaar. En dat vraagt om samenwerking. En vandaag natuurlijk hebben we bedacht, ja, wat is eigenlijk de takenrol van die toezichthouder daarbij? Ja, we kijken even naar de uitslag van Mentimeter en zien dat de meeste deelnemers uit het funderend onderwijs afkomstig zijn. Maar toch ook wat beroepsonderwijs, kinderopvang en anders. Dus dat is mooi voor een gemêleerd publiek. Jij hebt het altijd over thuis- en tussenorganisaties. Of thuis- en tussengebied. Wat bedoel je daarmee? Nou ja, de meeste van ons in ons werkzame leven hebben we een thuisorganisatie. Daar zijn we van, daar zijn we in dienst. Daar hebben we onze professionaliteit. Maar we zien natuurlijk steeds vaker in het symbooltje van deze bijeenkomst, geeft daar ook al een indruk van, is dat heel veel van ons werk niet meer in onze thuisorganisatie plaatsvindt, maar in contact met die anderen rondom onze school. Rondom ons bedrijf. En in dat tussengebied, in die tussenorganisatie, is dus de vraag, komen wij op een goede manier met die anderen aan het werk? En je zou dus kunnen zeggen dat steeds meer mensen met één been in hun eigen organisatie staan. Ik mocht niet wiebelen, maar ik ga het nu toch even doen. Met één been in hun organisatie en met hun andere been. Ja. In dat tussengebied, in dat braakliggende terrein tussen organisaties, waar verwachtingen zijn dat we met elkaar oplossingen vinden voor belangrijke vraagstukken, maar er ook vaak achter komen dat het niet vanzelf gaat. Nee, en daarom is het ook belangrijk om te realiseren, ben ik nu bij mijn thuis of bij mijn tussenorganisatie? Nou ja, en in veel gevallen is het zo dat wat we in onze tussenorganisatie met anderen afspreken, uiteindelijk weer in onze eigen organisatie een plek krijgt. Ik maak met jou afspraken hoe we
een klantplan maken. Vervolgens doen wij dat samen, jij vanuit de jeugdhulp en ik vanuit het onderwijs. Maar vervolgens moet jij dat aan jouw collega's in je eigen organisatie terugbrengen en ik ook. Dus we schaken eigenlijk op twee borden tegelijk. En steeds meer mensen hebben een taak om zowel in hun organisatie als tussen organisaties hun werk te doen. Ja. Waar gaan we het vandaag dan over hebben met al die toezichthouders hier in de zaal? De digitale zaal weliswaar. Nou, wat bedacht hadden om eens met elkaar te onderzoeken is... er is de afgelopen tijd steeds meer aandacht ook vanuit toezichthouders... op de vraag, wat is eigenlijk mijn taak in dat tussengebied? Tot dusver zien we natuurlijk vaak de professionals of de bestuurders, de experts met elkaar arrangementen, aanpakken, verzinnen. Nieuwe samenwerkingsverbanden creëren. En op eigenlijk een jaar geleden, en een aanleiding was ook het toezichtnetwerk waar V2I een onderdeel van is, maar ook andere toezichthouders. Op het moment dat ons een deel van onze prestatie als organisatie wordt gerealiseerd in het netwerk, dat onze prestatie dus voor een deel afhankelijk is van wat anderen doen, hoe beoordelen we dat dan? Dus wat we bedacht hadden vandaag is dat we iets verder inzoomen op wat is dat tussengebied? Hoe kom je daar aan het werk? De kenmerken daarvan. Vervolgens iets zeggen over wat is nou de rol van toezichthouders daarbij? En hoe zou je daarnaar kunnen kijken en hoe zou je het leren van toezichthouders van elkaar kunnen versterken? Want ook als die vraagstukken breder worden, komen we toezichthouders van andere domeinen tegen. Ja, dus dat gaan we een beetje verkennen, want dat is nogal een omvangrijke exercitie in zijn geheel. Zeker. Dus wij zetten de eerste stappen op dat braakliggend terrein. Zeker, voor veel toezichthouders is dat... Is het een moment om zich af te vragen van gaan we dat braakliggende terrein, wat nu vooral door de bestuurders, door onze professionals wordt betreden, hebben wij daar zelf ook een rol? Ja. Nou ja, en we weten van elk braakliggend terrein dat het is altijd spannend, het is onduidelijk van wie is dit. Mm-hmm. En we zetten vandaag een beetje een paar voorzichtige schreden op dat braakliggende terrein. Mooi. Ik ben benieuwd, wat is uw tussengebied? Met welk tussengebied heeft u te maken? Daarover weer een Mentimetervraag. Dus surft u weer naar menti.com of gaat u daar weer heen met de code 42289394. Voor de mensen die dat die nu pas inloggen, van harte welkom. Eens even kijken, in welk tussengebied spelen uw toezichtvragen? Dus is dat dan tussen onderwijs en jeugdhulp? U kunt trouwens twee antwoorden geven bij deze. Kinderopvang en primair onderwijs, of onderwijs en arbeidsmarkt, of onderwijs, kinderopvang en jeugdhulp en de gemeente, of nog wel weer een andere. En dan zien we daar ondertussen allemaal mooie bolletjes verschijnen om te zien wie in welk tussengebied werkt. Heb jij ervaring met tussengebieden zoals deze? Mag ik daar een plaatje van laten? Ja, ga. Ja, deze. Ik dacht om dat tussengebied, wat toch een beetje een term is wat we hier vandaag maar gebruiken, bij gebrek aan beter. Om dat tussen toch een beetje te duiden, heb ik twee voorbeelden meegenomen. Waarin dus tussen organisaties getracht wordt aan grote opgaven. Het symbooltje links, leren, werken, innoveren, is een beeld wat gebruikt wordt. In veel van die beeldmerken, als het gaat om samenwerkingsverbanden tussen organisaties, hebben deze illustratie. Dat er wordt een vaak symbolen gebruikt waar je in dat tussengebied ook al een beetje ziet. In dat tussengebied leren, werken, innoveren is een wereld waarin onderwijsinstellingen, mbo-instellingen, hbo-instellingen, bedrijven ontmoeten om aan, laten we zeggen, het collectief vermogen om de beroepsbevolking aan te passen op nieuwe banen te vergroten. Dus onderwijsinstellingen en bedrijven hebben elkaar nodig om tot 20.000 nieuwe klimaatbanen te komen, bijvoorbeeld. Mm-hmm. Om sneller nieuwe opleidingen te ontwikkelen, maar ook, laten we zeggen, mensen daarvoor beschikbaar te krijgen. En dat beeldmerkje links is een beeldmerk waarin... het is het beeldmerk van wat gebruikt wordt door onder andere de topsectoren. Die eigenlijk illustreert hoe die samenwerking in
allerlei samenwerkingsverbanden plaatsvindt. En we hebben samenwerkingsverbanden, field labs, praktijkwerkplaatsen, leernetwerken, alle mogelijke varianten van samenwerking met als doel het aanpassingsvermogen van de beroepsbevolking te vergroten en het innovatievermogen. Dat is vooral leren werken innoveren, arbeidsmarkt, opleidingen en praktijkgericht onderzoek. Rechts, voor de mensen die daar misschien, we hebben veel deelnemers uit het funderend onderwijs, die kennen dit symbooltje als het symbooltje van passend onderwijs. Mm. Wat natuurlijk eenzelfde soort, laten we zeggen in zijn samenwerkingsaard, eenzelfde soort fenomeen is, waarin we proberen onderwijs, jeugdhulp, opvang op een goede manier met elkaar te verbinden. En een dekkend aanbod van voorzieningen te creëren. Maar in beide gevallen is het zo, elke keer de vraag hoe vanuit die autonome organisaties samenwerkingsrelaties, werkrelaties worden ontwikkeld met anderen. En wat daarvoor nodig is. Zullen we heel even kijken wat de reacties waren op de Mentimetervraag? In welk tussengebied spelen uw toezichtvragen? En dan, het is een beetje lastig omdat natuurlijk mensen meerdere antwoorden kunnen geven. Maar IKC bijvoorbeeld, de samenwerking tussen kinderopvang en primair onderwijs komt veel voor. Maar ook onderwijs, kinderopvang, jeugdhulp en gemeente. Ja, dat is natuurlijk een omvangrijke opgave. Maar ook onderwijs en arbeidsmarkt. Jan die vraagt, ja, is dan tussengebied dat hetzelfde als je netwerk? Dat is een hele goede vraag. Het tussengebied is het onontgonnen terrein waar we. En het kan zijn dat je netwerk daar congruent mee is. Maar het kan ook zijn dat op het moment dat je dat tussengebied bekijkt, wat speelt er in onze regio als het gaat om samenwerkingsvraagstukken, dat blijkt dat jouw netwerk, jouw persoonlijke relaties, niet overeenkomen met de organisaties die nodig zijn om het aan de betreffende klus te werken. Dus dat is al een eerste interessante analyse om te maken. Als dit de opgaven zijn in mijn regio om met anderen aan de gang te komen, wie ken ik daar eigenlijk in? Ja. Ja. Hoe kun je wat meer vertellen over wat dat tussengebied, of die tussenruimte, hoe dat, hoe dat zit? Ja, ik kan iets zeggen over de eigenaardigheden van dat tussengebied. Omdat het voor het lijken organisaties, maar ze hebben zo hun eigen kenmerken. En als wij met mensen nadenken over hoe het dat tussengebied ontgonnen kan worden, het braakliggend terrein bebouwd kan worden, een bestemming kan krijgen, gaat het over een paar dingen. Het gaat over afhankelijkheid. En dat is misschien wel aardig voor ons om nu ze. Als je je niet afhankelijk voelt van anderen, ga je niet samenwerken. Dat betekent niet dat je het misschien niet bent, maar dat je het niet ervaart. Dus voel je je als organisatie afhankelijk van anderen. Daar begint het mee. En dan is het, dat kan zijn een doelafhankelijkheid. Hè. We zijn allemaal nodig om de klus te klaren. Maar wat je steeds vaker ziet, is wat we taakafhankelijkheid noemen. Is niet dat wij allebei nodig zijn om ons eigen ding te doen, maar dat we dichterbij komen in elkaars werkprocessen. En dat jij bijvoorbeeld iets wat ik oplever, dat jij mee doorgaat. Hè. Als je in allerlei multidisciplinaire teams op scholen, waar de intern begeleider samenwerkt met de leraar, maar ook met de kinderfysiotherapeut en in de multifunctionele ruimtes, dan komen we in elkaars primaire processen. Dus afhankelijkheid. Voel je je afhankelijk van anderen om je eigen werk goed te doen en om bij te dragen aan een groter collectief vermogen. Afhankelijkheid. Maar afhankelijkheid is, we hebben natuurlijk ook vaak onze organisaties ingericht om zo onafhankelijk van elkaar te worden. Dus afhankelijkheid is een belangrijk thema. Tweede is meerwaarde. Hè, we zitten daar bij elkaar om elkaar waarde toe te voegen. Alleen het punt is, bij het opbouwen van die waarde is tegelijk de vraag van wie is die waarde dan? Binnen organisaties is als we waarde opbouwen van de organisatie. Tussen organisaties bouwen we waarde op, maar dat moeten we dan ook nog gaan verdelen. We hebben iets, hè, dat kan financiële waarde zijn, maar ook reputatie en andere waarden. We hebben waarde opgebouwd, maar jij moet er een stuk van krijgen van de taart en ik. Hmm. En dus tussen organisaties zijn het ook meer partijen onderhandelingsprocessen, zou je kunnen zeggen. Want tussen organisaties is niemand de baas, dus dan kom je toch in onderhandelingsachtige settings terecht. Nou, en daar hebben we niet zoveel ervaring mee. En de derde is, wat gebeurt er met de identiteit van je organisatie in het contact met de ander?
Wij zijn natuurlijk veel scholen, andere instellingen hebben een bepaalde identiteit. Nou, wat bewaar je daarvan? Wat breng je daarin? In het contact met de ander. En wat het contact met de ander altijd doet met identiteit, is als je er al niet van bewust bent, is die confrontatie met die ander. Bewustmaker. Een bewustmaker. Ja. Oh, dat ben doen ik. Ze het daar helemaal niet zo, zoals wij dat willen? Nee. Ja. En wat praten ze gek? En hebben ze andere termen en andere professionele culturen, andere werkculturen. Dus wat je inderdaad vaak ziet, is mensen een beetje overvallen worden van hey, waar kom ik nou in terecht? Ja. Ja, gaan we eigenlijk verder naar, ja, hoe kenmerk je nou zo'n tussengebied? Hoe omschrijf je dat kwalitatief? We hebben steeds meer ervaring om mensen in organisaties, een deel van hun werk, ook in het contact met mensen van andere organisaties te laten doen. Maar als je kijkt naar hoe mensen die dat tussengebied ervaren, rapporteren ze vaak dat het is wat heftiger, wat emotioneler zou je bijna kunnen zeggen, dan het werk in de organisatie. Binnen organisaties heb je toch wat duidelijker structuren. Mm-hmm. We weten ongeveer hoe we kennen elkaar en we weten hoe het zit. En tussen organisaties is er meer onduidelijkheid. Wat aan de andere kant ook wel weer allerlei kansen biedt voor nieuwe creatieve ontwikkelingen. Maar wat je. Zullen we eens even vragen hoe de mensen thuis of aan de andere kant van de digitale snelweg. Hoe zou u het tussengebied typeren waar u werkzaam in bent? Kunt u dat eens in de chat schrijven? Dan leggen we dat zo dadelijk eens eventjes ook voor aan Frans. Eens even kijken wat uw ervaring is. Ik kan er zelf iets. Zeg jij er alvast wat over? Iets zeggen wat. Maar misschien dan dat ik de respons van onze deelnemers beïnvloed. Maar Geeft niks. Ik heb wat veel mensen herkennen als een soort typering van dat tussengebied, is dat het tussengebied is overambitieus en ondergeorganiseerd tegelijkertijd. Wat is overambitieus betekent, we doen daar de dingen waar we allemaal voor nodig zijn. Dus de meer ingewikkelde vraagstukken worden tussen organisaties opgelost. En dat maakt het zo'n interessant gebied om met elkaar aan belangrijke taken te werken. Dus overambitieus. Je zou kunnen zeggen, de ingewikkelde dingen doen we tussen organisaties. De relatief eenvoudige dingen doen we thuis in onze eigen organisatie. Maar wat nou het punt is, is dat die hogere ambitie gaat niet gepaard met een hogere organisatiegraad. Sterker nog, dat tussengebied vinden mensen vaak een beetje ondergeorganiseerd. Wie is dat nou? Hoe organiseren we dat nou? Welke afspraken, overlegstructuren? En ik vond een heel treffend citaat van een van de leden in de brochure van de VTUI over een evaluatie van samenwerkingsverbanden passend onderwijs. En een citaat, en hij is zo treffend omdat hij precies aangeeft wat je de onderdelen daarvan mensen rapporteren als hun ervaring in dat tussengebied. De toezichthouder zegt, in het passend onderwijs krijg je met uiteenlopende inrichtingsvarianten te maken. Daar hebben we het al. Binnen je organisatie weet je ongeveer wie de baas was, want dat was die gisteren ook al en morgen waarschijnlijk ook, als die oppast. Dus uiteenlopende inrichtingsvarianten binnen een dynamiek die per definitie ingewikkeld is. Dus het is complex. Hè? Ja. Een groot aantal partijen die met elkaar iets moeten. Omdat er behalve eigenaren vele andere belanghebbenden zijn. En de opdracht en doelgroep niet helder gedefinieerd is. En verwachtingen over de resultaten torenhoog. Dit is een. Ik wou dat ik het zelf zo opgeschreven had. Maar zit dit, je mooi mee dan als toezichthouder? Ja, nou ja, dit is wel een beetje wat mensen. Hè, dus, en tegelijkertijd is het ook een. Dit is iemand die duidelijk daarvan iets kan vertellen. Maar eigenlijk zullen de meeste toezichthouders ook denken: ja, dit ervaar ik wel. Ja. Maar het is ook niet iets waar ik hou me ook een beetje op de vlakte, want misschien moet ik dit wel allemaal begrijpen hoe we hier met elkaar, dus die complexiteit aangaan, is niet altijd even makkelijk. Ik zie een vraag in de chat die zegt, is dit een taak of opdracht voor de toezichthouder of voor de bestuurder? Wie is aan zet? Ja, dat is natuurlijk waar we. Nou, dat is natuurlijk een hele belangrijke vraag die heel vaak terugkomt. Ja. Als de toezichthouder de bestuurder met raad en daad terzijde staat. Ja, die raad die is nog wel klankborddialoog, die kennen we wel. Maar de daad, wat is nou
is het mijn taak als toezichthouder om de samenwerkingsverbanden die mijn bestuurder aan het ontwikkelen is, ja, om daar nog commentaar op te geven, om hem daar een handje bij te helpen. Zullen we die vraag wel meteen doen? Dat is, dan moeten we even de techniek even waarschuwen, dan slaan we een vraagje over. Hoe kenmerkt u uw toezichtrol rond netwerksamenwerking? Daar heeft u meerdere keuzes. Via Menti weer, menti.com. Hoe kenmerkt u uw rol uw toezichtrol rond netwerksamenwerking? Je wilde nog ook nog iets zeggen over conflicten. Nou ja, conflict, bij conflict denken we altijd aan ruzie. Terwijl eigenlijk vanuit de samenwerkingsoptiek kun je zeggen dat wat we doen in dat tussengebied is het taakconflict opzoeken. Het taakconflict. Ja. Hoe doe jij je werk? Hoe doe ik? En hoe past dat op elkaar? Alleen wat er vaak gebeurt in een situatie die zo complex en ingewikkeld is, is dat dat taakconflict al snel iets overtuigends krijgt en iets relationeels wordt. Dus dat we in een relationeel conflict terechtkomen, in een situatie dat we moeten uitzoeken hoe ons werk zich tot elkaar verhoudt. Nou, en waarom is dat? Is omdat we eigenlijk in dat tussengebied elkaar opzoeken, niet op basis van onze overeenkomsten, dat doen we thuis. Thuis hebben we dezelfde kinderen in dezelfde klas met dezelfde, in dezelfde denominatie. Tussen zoeken we de verschillen op. Dus de verschillen tussen organisaties, tussen professies, is ons materiaal om mee te werken. Alleen verschillen, weten we, roepen spanningen op tussen mensen. Daarom willen we graag zo onder onze eigen. Ja. En dus wat je ziet in die patronen, in die samenwerking, dat op het moment dat we uitgenodigd worden om onze verschillen op tafel te leggen, dat we vaak juist de overeenkomsten gaan benadrukken om een beetje die spanning kwijt te raken. De mensen zeggen, ja, maar we willen toch allemaal hetzelfde en een integrale totaal aanpak en een gemeenschappelijk doel. Dat klopt allemaal. We zien hier in beeld de heilige integraal en de integraal, het woord wat altijd terugkomt. Ja. Waarbij eigenlijk het gaat niet over het integraliteit, het gaat over het integreren. Het is een werkwoord, hè? Dus een geïntegreerde aanpak. De taak is om met elkaar uit te zoeken hoe wij elkaar waarde toevoegen. Ja, en dat vraagt dat dus ook om activiteit. Dan leggen we activiteit, een beetje durven, maar een beetje ook met die spanning, die hitte opzoeken van die verschillen. Zullen we even kijken wat mensen als taakopvatting zien voor zichzelf als toezichthouder? Ja. Een klankwoord voor de bestuurder bij het ontwikkelen van samenwerkingsrelaties in netwerken. Dat is eigenlijk de meer dan de helft. De rest zegt toezicht op mandaat van de bestuurder. Ik houd daar op toezicht. En eigenlijk maar weinig. Zij zien zichzelf ook als een actieve netwerker bijvoorbeeld. Ja. Verbaast jou dit? Of wat zeggen deze reacties jou? Ik kan me dat. Die klankbordrol vind ik eigenlijk al. Dus het actief bemoeien in gesprekken met hoe gaan we als organisatie om in onze samenwerkingsverbanden, vind ik al een vrij. Krijgt al veel aandacht. En een actieve netwerkrol zelf, ga ik zelf op pad namens de organisatie. Daar hebben we eigenlijk ook nog niet zulke goede voorbeelden van. Dus, nee. En dat is inderdaad wel een vraag die voor ligt. En waar we later nog eens iets over gaan zeggen. Ja. Maar dit is representatief, denk ik. Ja. Vraagt iemand nog, op welke manier kom je als toezichthouder in aanraking met het tussengebied? Je leest het de strategische plannen van de organisatie waarop je toezicht houdt. En in die strategische plannen worden voornemens, hoe ziet de organisatie er over 5 jaar uit? Maar als je daarin leest, zie je ook welk deel van het werk van de organisatie in samenwerking wordt gerealiseerd. Dus op het moment dat je die strategische plannen beoordeelt, vraag je je ook af, wat betekent dat voor de belasting van de organisatie? Wat betekent dat voor de risico's die we lopen in samenwerking? Zitten daar. Dus omdat je steeds meer als organisatie je prestaties, je eigen prestaties onderdeel worden van een collectieve prestatie, kun je bijvoorbeeld in de beoordeling van de plannen van je organisatie je afvragen met elkaar. Nou ja, hoe beoordelen we dat? Ja. Dus het gaat dan eigenlijk ook over de toezicht op de ontwikkeling van
samenwerking van de organisaties. Op welk moment speelt de toezichthouder dan eigenlijk daarin een rol? Daar hebben we ook een mag ik dat erbij pakken? Ja, klikken we verder. Ja, nog meer. Nog meer. Nog verder. Deze, hè? Nou ja, we hebben natuurlijk bedacht de toezicht op de ontwikkeling van samenwerking. Hè. Niet voor niks is het zo dat twee mensen zeggen, ja, actieve rol. Vooral het met het bestuur nadenken over van hoe gaat het eigenlijk? Nou, als het gaat over toezicht op de ontwikkeling van samenwerking, is er in dat ondergeorganiseerde gebied tussen organisaties, eigenlijk kun je er op twee manieren naar kijken. Wat zijn nou de ruimtes? Dit space and place was omdat dat zo mooi... Ruimte. Oh ja, het is ook wel mooi. Je moet van een ruimte naar een plek. Je moet van een ruimte naar een plek. Nou ja, en een ruimte is, wat je vaak ziet, is natuurlijk dat er wordt gesuggereerd dat, en dat is ook vaak een beetje een magisch denken, dat als je tussen organisatie, als jij kan iets anders dan ik, en 1 en 1 is 2, synergie, win-win, dat zijn altijd woorden die snel vallen tussen integrale organisatie. Integrale win-win synergie. Het heeft ook zo zijn eigen taal. Dus als je toezicht op zaken, wat zijn nou de plekken waaraan voldoende condities zijn om aan samenwerking te werken in dat ondergeorganiseerde? Dus je kunt het nadenken over wat zijn nou de ruimte, wat zijn de plekken waaraan aan minimale condities worden voldaan om te werken? Wat zijn nou minimale condities? Nou, dat er idee is aan welke taak je werkt. Idee is aan met welke mensen je dat doet en dat er een soort werkstructuur is. Dat zijn de drie dingen die mensen onbewust voor hun eigen werk in een organisatie heel belangrijk vinden, maar die tussen organisaties eigenlijk ontbreken. Dus precies de drie dingen die mensen fijn vinden om lekker aan het werk te gaan, ontbreken tussen organisaties. Aan die condities kun je werken en daar kun je dus ook met je bestuur over spreken. Ja. Wordt er aan die conditie vandaan. De tweede is de plekken. Uiteindelijk is het zo, het is geen puzzelstuk. Op een gegeven moment komen mensen bij elkaar. Hè, dan krijg je dus patronen. Het gaat over werkrelaties ontwikkelen. In een situatie dat niemand de baas is, hè, dat vraagt ook nog iets anders. Als wij een conflict krijgen, moeten we het zelf oplossen. Ja. Binnen organisaties, dan lopen we naar de baas en dan zeggen we, Lisa of ik. Nou, dan krijg ik vandaag mijn zin en jij morgen. Ja. Zo lost de goede baas dat op. Ja, precies. Maar dus toezicht kun je houden over die plekken. En over die plekken wil ik nog iets zeggen, als dat mag. Van mij wel, als je kort houdt. Ja, dat moet wel, want ik laat nu een plaatje zien waar we normaal gesproken met mensen in samenwerkingsbanden wat langer over praten. Uh-huh. Wat is wat langer? Nou ja, je kunt daar dagen over praten. Maar nu ga ik het heel kort doen, want wat je toch ziet is dat toezichthouders zien die samenwerkingsverbanden. Je ziet je school. Je hoort van de bestuurder, we zitten in allerlei, en samenwerkingsverbanden zijn niet alleen de formele, maar dus ook allerlei mogelijke, de school, met de politie, met de jeugdhulp, met de buurt, met het wijkwerk, alle mogelijke samenwerkingsverbanden. Alleen voor een toezichthouder is dat toch vaak we horen over de resultaten en we horen dat ze bezig zijn met samenwerking, maar we horen over de resultaten en daar kunnen we criteria voor. Maar zou je als toezichthouder je ook af kunnen vragen in die dialoog met die bestuurder? Er is een soort portfolio, een ballenbak van samenwerkingsverbanden. En hebben wij opvattingen over hoe wij onze energie als organisatie steken in de verschillende samenwerkingsverbanden? Dus eigenlijk als je het aan dat braakliggend terrein zou relateren, dan hebben mensen, de toezichthouder die komt pas kijken als hij weet dat het huis daar is gebouwd of dat die tuin daar is aangelegd. Maar hoe dat hele proces van het aanleggen van die tuin of dat bouwen van het huis, daar ontbreekt dan eigenlijk het toezicht. Als in dat beeld doorgaan, als je dat braakliggend terrein, is het nu vaak zo dat de toezichthouder denkt, dat is mijn bestuur en mijn experts die met anderen bedenken wat daar moet komen. Maar je zou je ook afvragen, bemoeit de toezichthouder zich ook met het bestemmingsplan van dat terrein? Hmm. Of heeft hij alleen maar opvattingen over de resultaten, wat er moet zijn? Want we weten in dit soort samenwerking dat het proces bepaalt natuurlijk de resultaten. Hè? Het is geen... Binnen organisaties is dat we het vrij gecontroleerd kunnen uitvoeren, maar tussen organisaties is het toch een spel. En daar heb ik dit illustreert dat een beetje. Ja. Kijk, wat je ziet in tussen organisaties is dat er eigenlijk twee dingen gebeuren. Er wordt inhoudelijk iets ontwikkeld, dat is eigenlijk die horizontale lijn. En die kennen we natuurlijk ook vooral ook
Die kennen we binnen onze organisaties natuurlijk ook heel goed. Hè. We hebben een probleem. Ja, wat zouden we eraan kunnen doen? We analyseren die oplossing, we kiezen er eentje voor hem uit. Het is een beetje een eenvoudige facering van projectmatig werken, maar even voor het idee. Ja. Wat je tussen organisaties ziet, is dat dat niet alleen faceert op die inhoud, maar je faceert ook op het ontwikkelen van de samenwerking. Want rond een probleem breng je mensen bij elkaar. Daar moet je draagvlak ontwikkelen. Hè, wat gaan we doen? Dan moet het besloten worden, niet alleen bij jouw organisatie, maar ook nog bij mijn organisatie. Ja. En vervolgens, wat we met elkaar hebben afgesproken, gaan we uitvoeren. Je zou kunnen zeggen, als wij van een afstand naar een samenwerkingsverband kijken, denken we natuurlijk al onmiddellijk, oké, in welke fase zit dat samenwerkingsverband? Zit het in de agenderingsfase? Zijn ze nog bezig om te kijken wat het bestemmingsplan van dat braakliggend terrein wordt? Hebben ze al keuzes gemaakt? Zitten ze al in de richting vinden? Worden er besluiten genomen? En worden de aannemers gezocht voor het braakliggend terrein? En vervolgens wordt het uitgevoerd. Dus wat je op het moment, als je dus de dialoog met je bestuurder beter wil voeren, en misschien ook zelfs kunt nadenken over waar ligt mijn eigen bijdrage als toezichthouder, kun je dus met aan de hand van zo'n soort idee een gesprek hebben. Oké, in welke fase zitten onze samenwerkingsverbanden en wat is daar nu nodig? In die eerste fase, die agenderingsfase, kan het best zijn dat onze deelnemer, die net vertelde over is mijn netwerk congruent met het braakliggend terrein, zegt vanuit mijn, we zijn nu bezig een agenda te maken voor dit samenwerkingsverband en uit mijn netwerk hoor ik de volgende suggesties voor rond deze problematiek. Rond besluitvorming, op enig moment worden de besluiten genomen in samenwerkingsverbanden, wat gaan we nou echt doen? De uitvoering komt dan wel weer bij de afzonderlijke organisaties. Maar rond besluitvorming kan het zijn dat toezichthouders zich afvragen, welke besluiten zitten er op ons aan te komen, op ons af te komen? Ja. Komen eraan. Ja. Dus mijn pleidooi een klein beetje is om als toezichthouders op twee manieren, dus de dialoog te versterken met je bestuur en je experts, door beter na te gaan, die black box van samenwerking. Oké, hoe verhouden die samenwerkingsverbanden zich tot elkaar, maar ook in welke fase zijn ze? En wat zouden ze in deze fase ook van mij als toezichthouder nodig kunnen hebben? We hebben een mentimeter vraag over hoe u uw eigen rol dan eigenlijk ziet. Bent u een toezichthouder die zich vooral richt op de resultaten? Of ziet u zichzelf als een toezichthouder die vooral op de processen van de samenwerking zich richt? Of op beide natuurlijk. Dat is dan eigenlijk, laten we zeggen, tot voor deze lunchbijeenkomst. Want vanaf nu denkt iedereen natuurlijk, potverdikkie, die processen, dat is inderdaad. Want ik kan me voorstellen dat dat een beetje een ondergeschoven kindje is voor veel mensen. Want het is nogal, het is dat braakliggend terrein met weinig houvast. Nou ja, en het is natuurlijk zo, er wordt wat geprobeerd. Kijk, op het moment dat samenwerking geïnstitutionaliseerd wordt, we hebben een structuur, we hebben een werkpakket en we hebben een taken, dan is het wel weer oké, dan komt het in de organisaties binnen de bestaande structuren. Maar net daarvoor, in die eerste fase van het ontwikkelen van samenwerking, is dat veel voor toezichthouders, is dat buiten hun beeld. Maar als het nou zo is dat wat buiten jouw beeld is, tot de grootste risico's voor je organisatie gaat leiden, ja, aan die kant, of het meest gaat bijdragen aan het collectief vermogen rond belangrijke maatschappelijke opgaven, moet je er dan niet vanuit je toezichtrol nieuwsgierig naar zijn of je daar wat dichterbij kan komen? Ja. Ik zie dat er uiteindelijk een andere vraag is gesteld. Niet minder interessant. Bent u zelf een actieve netwerker en makelaar tussen binnen en buiten? Deze vraag hadden we inderdaad ook nog. Dus beoordeelt u de bestuurder vanuit de organisatie op die taak? Of een actieve netwerker, ja, want daarmee vergroot ik het collectief vermogen. Maar er zijn dus toch veel mensen die zich op de thuisorganisatie vooral richten. Nou ja, en eigenlijk relatief al veel op, vind op ik netwerk. Wel, van op het netwerk. Ja, want het is eigenlijk, wat ik zeg, het is relatief recent dat gesprekken ook gevoerd worden in de verenigingen. Ja. Over wat is dat een taak voor ons? Ja. En die is niet vanzelfsprekend. Nee. Er is nog een vraag. Iemand vraagt, de agenderingsfase komt er ook voort uit strategie? Zeker. De agenderingsfase komt uit strategie voort. Je kunt zelf iets initiëren en anderen op uitnodigen. Het kan zijn
dat het uit strategie voorkomt dat jij zelf iets wil. En dat je dat misschien nog niet van plan was, maar je ziet een karretje voorbij rijden van een ander rond diezelfde thematiek. En dat je denkt, mijn belang kan op dat karretje mee. Mm-hmm. Moet ik het wel een klein beetje in die taal van die ander formuleren. Maar inderdaad, eigenlijk kun je zeggen dat samenwerkingsverbanden, vooral de strategische vraagstukken en strategische doelen worden in die samenwerkingsverbanden geadresseerd. En daarom is het ook zo belangrijk, juist omdat het om strategie gaat, dat je als toezichthouder daar een beetje nieuwsgierigheid naar ontwikkelt. Ja. Ja, iemand zegt ja, het is wel belangrijk om open met de bestuurder af te stemmen over het netwerken. Ben je daarmee eens? Dat is een voorwaarde. Dat is een voorwaarde. Ja. Hey, je zou kunnen zeggen dat dus de bestuurder al als een belangrijk deel van zijn dagelijks werk heeft om op die grens tussen binnen en buiten zaken te doen in dat netwerk. Alleen ook een bestuurder realiseert zich natuurlijk dat wat er daar afgesproken wordt uiteindelijk zijn beslag krijgt in zijn organisatie. En laten we zeggen, de relatie met de toezichthouder een belangrijke is. Dus wat je in veel gevallen natuurlijk ziet, is dat je een soort interactie krijgt tussen bestuurders en toezichthouders rond deze. Hè, waarbij ze inderdaad met elkaar in een samenspel terechtkomen om buiten effectief te kunnen opereren. Ja, en is dat dan dus het netwerk van Raad van Toezicht? Is dat dan een nieuw netwerk dat er bij ontstaat? Is dat het plaatje wat ik... Is dat... Zou wel mooi zijn. Is dat dit? Ik denk het. Oké. Okay. Of niet? Ja, ik denk het wat wel. Wat zegt dit plaatje jou, Frans? Je hebt het meegebracht. Ik heb wat interessant is natuurlijk, is dat je op een gegeven moment, als je al zegt in passend onderwijs, het gaat over integratie van jeugdhulp en onderwijs en andere voorzieningen, of wat je ziet in de wereld van beschermd wonen en langer thuis wonen, het gaat over wonen, zorg, welzijn. Als dat de maatschappelijke thema's zijn waaraan gewerkt wordt, is het natuurlijk een moment dat je zegt, oké, er zitten dus toezichthouders van andere domeinen, net zoals ik dat doe vanuit mijn domein, mee te kijken. Dus, en dat symboliseert een beetje dat die groene cirkel. Wat je nu doet, is vanuit je groene cirkel je eigen organisatie. Laten we zeggen dat dit symboliseert dat er hier 5 organisaties aan tafel zitten, gerepresenteerd door de bestuurder, met een achterban en daar toezicht op. En dus je zit als toezichthouder in dat bolletje op die groene cirkel. Op enig moment realiseer je, ik heb niet alleen een rol naar het beoordelen hoe mijn organisatie het doet met die anderen, maar mijn collega toezichthouders op die groene cirkel zitten met hetzelfde vraagstuk. Ja. Dus zou het kunnen dat als ik beter begrijp van mijn toezichthouder in wonen, terwijl ik van welzijn ben en zij is van zorg, als wij van elkaar goed begrijpen hoe wij onze organisaties beoordelen in dat netwerk, dat misschien ook leidt tot nieuwe ideeën over dat vermogen op netwerkniveau. Ja. Want dat is eigenlijk... Ik stel even een vraag aan de kijker. Namelijk, is samenwerking tussen raden van toezicht rond gedeelde publieke opgaven door u gewenst? He, is dat nou een wenselijke situatie, die groene cirkel? En ik zie ook in de chat een opmerking dat het verwarrend is dat wij spreken over samenwerkingsverbanden, omdat dat een officiële terminologie is eigenlijk voor de mensen die in het onderwijs werken. Dus dat het beter dus over organisatienetwerken moeten hebben. Dus nou, waarvan akte? Ja. Nee, samenwerkingsverbanden in het onderwijs worden natuurlijk al heel snel meteen geassocieerd met samenwerkingsverbanden passend onderwijs, klopt. Ja. Maar waar we het vandaag over hebben is inderdaad netwerken van organisaties. Je zou dat, die op een moment als ze wat meer geïnstitutionaliseerd worden, samenwerkingsverbanden noemen. Hè. Ik gaf voorbeelden uit onderwijs en arbeidsmarkt, waarbij field labs en leerwerkplaatsen, allemaal samenhangsverbanden. Maar inderdaad, in het onderwijs wordt dat vooral als begrip gehanteerd voor onderwijs en jeugdhulp. Ja, de vraag verschijnt niet in Mentimeter. Oh jee, nou dat gaan we dan eventjes regelen natuurlijk. Daar is die al. Is samenwerking gewenst? Ja, dan nee. En we naderen alweer een beetje het einde van deze bijeenkomst. Ja. Wat kan het nou opbrengen wat jou betreft als er wel zo'n samenwerking is?
Nou, daar wil ik niet op vooruit lopen. Wat we eigenlijk nieuwsgierig naar zijn, is dat gesprek over wat wij grappigerwijs de hybride toezichthouder hebben genoemd. Het is een woord wat vaak nu ook gebruikt wordt. De hybride professional. Ja. Je werkt in het onderwijs, maar je werkt ook in het bedrijfsleven en je doet van allebei een beetje. Hebben wij een gedachte hybride toezichthouder. Is het nou zo dat je als toezichthouder inderdaad je verantwoordelijk voelt voor je organisatie, maar dat je je ook verantwoordelijk voelt voor dat samenspel in dat organisatienetwerk? En wat dat moet opleveren? Nou, we hopen natuurlijk, als dat tot een beter samenspel leidt, dat we tussen organisaties die ambities waar kunnen maken waar we ooit voor begonnen zijn. Want daarom zitten we bij elkaar. Hoe dat uitpakt, dat is een. Maar voor nu vind ik het voldoende om met elkaar die vraag op tafel te leggen. En ook in de kamers in overleg met de bestuurders na te denken. Oké, hoe werkt dit samenspel? En hoe kunnen we elkaar daarin versterken? Wat verwachten we van elkaar? Wat verwacht jij van mijn raad en daad? Hè? Ja, nou, dat is een mooie vraag van Marianne. Die zegt, op welk moment zoek je toenadering tot een raad van toezicht van een potentiële samenwerkingspartner? Wat is daarvoor nou een goed moment? Ja, er zijn in samenwerking altijd verschillende momenten waarin dat. In die eerste fase, die agenderingsfase, is het vaak zo, er is dat braakliggende terrein en we zijn alle ideeën doen nog mee. Mm-hmm. Dat is vaak een moment om dus te horen van jou, oké, jij bent van dat andere domein, jij kijkt ook naar dat terrein, wat zijn jouw ideeën? Nou, dan heb jij heel andere ideeën dan ik natuurlijk. En zo ontstaan er betere ideeën. Dus dat is in die agenderingsfase. Zie je vaak dat daar ruimte is. Vervolgens zie je in samenwerking, in die agenderingsfase, dan is er nog, kunnen alle ideeën mee, maar daarna moeten we een richting in. Vallen ideeën af. Nou, bij het uitwerken van die ideeën spelen toezichthouders meestal geen rol. Maar dan komen we richting besluitvorming. Oké, wat gaat het worden? En dan ligt het vaak nog een beetje ingewikkeld tussen organisaties. En dan kunnen toezichthouders ook een rol spelen om die besluitvorming te ondersteunen door hun collega toezichthouders bij die andere samenwerkingspartners te bevragen op wat wel of niet een collectief besluit mogelijk maakt. Ja. Dus dat zijn in de samenwerkingsdynamiek, zou je kunnen zeggen, twee momenten waarin je vaak ziet dat toezichthouders nog even een stapje vooruit zetten. Ja. Even kijken naar de resultaten van Mentimeter. Dat is dan toch dat 80% zegt, dat is wel gewenst. En 20% reken ik zo snel uit, nee, dat is niet een logische bijdrage van toezichthouders aan netwerkvorming. Het samenwerken tussen raden van toezicht. Dus dat is mooi ook om te verkennen of dan de mensen in het eigen tussengebied, op het eigen braakliggend terrein, daar hetzelfde over denken. Ja, nou ja, wat we toevallig beginnen binnenkort met met zo'n praktijkring, zoals dat dan heet, rond zo'n maatschappelijke opgave. Waarin we dus rond de actuele opgave een soort reizend circus hebben langs de verschillende toezichthouders. Dus we maken een rondje rond het braakliggend terrein om de perspectieven op te halen met de toezichthouders in een soort praktijking. Hoe kijk je naar dit terrein? Ja. En dat je hoopt dus dat uit die interactie al nieuwe ideeën komen over wat we met dat terrein zouden kunnen. Maar ook hoe we ons tot elkaar verhouden daarin. En wat op netwerkniveau eigenlijk de uitkomsten zijn. Want dat is de enige plek waar toezichthouders natuurlijk, die zitten op dat netwerkniveau, kunnen ze dat soort analyses doen. Omdat een bestuurder, en daar hebben we hem voor aangenomen, toch vooral als taak heeft om de belangenbehartiging vanuit de eigen organisatie te doen. Dus die mag je misschien zelfs niet vragen om voortdurend zich af te vragen of dit collectieve vermogen wordt opgebouwd in de situatie dat we hem hebben aangenomen om het organisatiebelang te dienen. En dus dat zou een waarborg kunnen zijn die toezichthouders vervullen door dat op netwerkniveau te kijken. Klopt het dat we bij elkaar zijn? En maken we die ambitie waar? De reden dat we bij elkaar zijn. Want anders, ja. Ja, en daarmee zijn we alweer 3 kwartier verder, Frans. Ja. Is er nog één ding dat je echt mee zou willen geven aan degene die hier naar kijken? Vind ik altijd een. Wat is het, donderdagmiddag? Hè? Dat vind ik al iets voor zondagochtend. Maar okay. Wat ik mee zou willen geven voor donderdagmiddag is
Nou ja, maakt het een onderwerp, zoals we dat allemaal doen op dit moment op verschillende, maakt het ook een onderwerp op je eigen toezichtagenda, in je eigen overlegvergadering, om eens te kijken, is dit relevant voor ons? Hè? Zonder vooruit te lopen op wat je de uitkomsten daarvan zijn. Dus het zelf aan de bewust worden van die mogelijke rol, nieuwe rol, aanvullende rol en hoe je die met elkaar zo goed mogelijk vorm kan geven. Ja. Frans Schrobbe, hartelijk dank voor al jouw informatie, inspiratie. Ik hoop dat u er thuis mee uit voet kunt. En we hebben natuurlijk nog wel een vraag van, ziet u nou nog een rol voor de VTOI en VTK hierin? Wat heeft u van ons nodig om u daarin te ondersteunen? Laat dat zeker weten in de chat. Dat is fijn. U krijgt na afloop van deze bijeenkomst krijgt u een mail met daarin een terugblik, met daarin de sheets die voorbij zijn gekomen. Ik zag iemand zeggen, het gaat zo snel. Nou, u kunt het op uw gemak terugkijken. Onbeantwoorde vragen, want die zijn er ook. Ik kon ze niet allemaal stellen. Die zullen we proberen te beantwoorden via de mail. En u krijgt een terugkijklink, zodat u dit nog eens helemaal van voren kunt bekijken of kunt doorsturen aan uw collega's. Een evaluatieformulier staat in de chat en we zouden zeer dankbaar zijn als u dat wilt invullen. Want dan weten wij ook wat u van dit college vond, van deze bijeenkomst. En wat we eventueel een andere keer nog beter kunnen doen. De volgende keer, dat is 10 maart, dan hebben wij inspecteur Rob Vink te gast. Die het gaat hebben over wat betekent het herziene toezichtskader van de onderwijsinspectie voor de Raad van Toezicht. Ja, Frans, nogmaals bedankt. Kijker, bedankt en tot de volgende keer. Dankjewel.